Dat is van de kriesbeen. En die kriesbeen die is van 40 hegelen, meen ik dat ze zullen. 2,50 meter, hè? Ja. Ja, 2 meter. Ja. 2 hele meter. Ja. Of nog hegen niet. Nee, Of 2 2 hele meter. Ja. Dat moest alleen maar wat green, Jan. Sokken, sjalen, wanten, nou weet ik het al gerne. Mutsen, ik nog. Mutsen, ja, en, sjaals. nou ja, en later wordt dat uitdeeld ja, van de goede doelen. Ik moest denken aan 50 tinten green. Ja, ik denk dat dat ik denk dat Ja, nou, wij ben green. ja, wat ben ik nou wel wat grienig. Dit is nuttig handwerk. Ja, Zie, dat hadden we vroeger op lagere school ook, hè? Ja. Nuttig handwerk. nuttig handwerk, ja. Stond op het rapport. Nuttig handwerk. Ja. Daar zijn we nu mee bezig. Dit wordt het. Dat ben je aan het mooi zien, een popke. Nou, die maatje kan toch wel 100 maken. Echt wie? Ja, die binnen van de grote meisjes en Lietse Been vinden het fantastisch. Oh, heb ik een naam? Dat zijn zorgvriendjes. Zorgvriendjes? Ja, er zit een boekje in. Als ze iets had dat ze net leuk vinden of zo, of dat ze een probleem hebben, zo, kunnen ze opschreeuwen en dan kunnen ze dat in dat boekje doen. En dan ben je het kwijt. En dan is het kwijt. Ja. Dus dan ga je gewoon die kant weer op en dan terug. En dan doe je er 2 steken als een jaartje. Ja. 2. Wat de maat is, 22 centimeter en dan is het maat 34, 26. U bent nog niet zo ervaren in het breien? Nou, zo'n nek, nee, ben ik nog niet zo ervaren in, nee. Maar ik krijg les, dus dat vind ik wel leuk. Want u bent hier nog niet zo lang? Nee, ik ben nog niet zo lang hier, nee. Vertel eens. Ik zit hier een jaar, nou bijna ruim een jaar in Leeuwarden, ja. Niet in Grauw, maar in Leeuwarden, ja. En waar zat u hiervoor dan? Hiervoor zat ik in Frankrijk. Ja, daar heb ik 25 jaar gewoond. En toen is mijn man overleden, ja. En toen zeiden mijn zusjes, waarom kom je niet naar Leeuwarden toe? Toen dacht ik, nou ja, Leeuwarden, ja. Maar het bevalt goed, ja. Maar wat een sprong. Ja, hele sprong, ja. Ik was heel eenzaam. Ik zat in een heel mooi huisje, midden in de natuur, dat wel. De herten liepen voorbij. Maar ja, toen kwam corona en ja, ik moest 3 kwartier rijden naar de winkels. Dus dat op een gegeven moment in je eentje vond ik het niet leuk meer, nee. Toen werd ik echt eenzaam. En nu heeft u les van deze dames? Van de tweeling, ja, heb ik les van, ja. Ja, leuk hoor. We kent mij al iedereen goed vinden hier, hè? Ja, Jullie? dat is wel. Het gaat toch om gezelligheid, hè? Maar ik Ja. maak een beetje nog eens op haar passen omdat ze in die rolstoel zit. Ja, waarom zit je in de rolstoel? Ik heb een operatie gehad onder de knibbel en die is mislukt. Wat een pech. Ja, ik heb heel wat pech, heb ik. Ja. Maar dan zijn er al die vrouwen die komen dan geregeld bij me. En, of die brengen mij, ik hoor Jen. Van de... Of ik ga even op stap. Hè? Ja. Nou, ja. Ja, jouw trouwen haar oren wat hinnen? Nou, wie is er, als je zo lang op een gegeven moment in huis zit, nou, dan wil ik wel even nu, ze binnenkort naar een kerstmarkt. Dan gaan ze even naar de Jijnwinkel te weten hier in Grauw. Ja. Ja, dan mag je eens even wat anders doen. Je moet er wel even van het hier. Ja.